daar hebben we Rijka. Dat is dan al heel erg hoog. We staan er nou boven in de duinen en ik zal jullie de andere kant eens eventjes laten tonen zo meteen. Dus ja, dan krijg je een kwaaie zwaan achter je aan. Dat moet maar niet, hè. Maar mooi, hè.
daar hebben we Rijka. We staan nou heel erg hoog. We staan er nou boven in de duinen. En ik ga jullie de andere kant eens eventjes laten tonen zo meteen. Ja. We zijn hier al eens eerder geweest, maar Rijka niet. Nee, Rijka is hier nog nooit geweest. Zo. Nou. Hebben we het uitzicht. Ga maar hoor, ik ben aan het vloggen. Uitzicht. Daar gaan autootjes. Dus ja. Het is hier een mooi vertoeven. En dan wil ik, daarom ligt Julianendorp. En daar wil ik naartoe, en dan door Julianendorp heen, zo weer richting huis. Ja, ja. Hebben we weer een pittig eindje gedaan. Blijken ze klein, hè, die autootjes. Wel dinkytoys. Ja. Die fietsen daar ook, die lijken op poppetjes. En Rijka wil weer verder zeker. Rijka. Jij, je wilt weer verder, meisje. Ik zal je zo eerst even wat water geven. Nee? Heb pijn buikie? Zult zien wel. Hè? Gras eten. Maar oké, lieve vrienden. Ik zou zeggen, geniet nog eens een keer van het aanblik. Wat is dat toch mooi, hè? Bijzonder. Dus, gaat weer een autootje. Nog een autootje. Superklein. Nou, oké. We zullen verder. Ik zou zeggen, tot later. Ja, lieve vrienden. Helaas, ik wou de GoPro weer aandoen. Maar die is al leeg, de batterij. Dus ja, I'm sorry. De weg kan ik met de GoPro niet verder vervolgen. Nee, en ik had er maar één mee. Ja, nou ja. Helaas, pindakaas, het is niet anders. Als ik nog wat leuks zie, uiteraard pak ik sowieso deze dan. En Marijke die hier wilt ook verder, die staat te janken hier op mijn booster. Hé? Ja, er komt een hondje aan gelopen. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles en tot straks. Doei! En toen kwam de zomer warempel een zwaan tegen. Moederziel alleen. Ja, Rijka mag nou niet lopen, want die jaagt vogels op. Dus dat wil ik niet hebben. Die denkt dat ze vleugeltjes heeft. Dus ja. Dan krijg je een kwaaie zwaan achter je aan. Dat moet maar niet, hè. Maar mooi, hè. Zo mooi. Dat je vanavond geen zwaan ziet eten. Nou, kom je buren tegen. Van de straat verder. Mooi, hè. Zo mooi. Ik vind het geweldig. Hé? Geweldig. Zo mooi. Zo mooi. Hé? Ja, ik ben een vlogger, dus ik kan gewoon filmen. Ja, zo is het. Maar ja, ik heb deze dame bij me en die denkt dat ze ook vleugeltjes heeft, die jaagt op vogels. Ja. Moet maar niet. Ja, echt schitterend. Ja, we gaan verder, liever. Nou, lieve vrienden, jullie hebben het zwaantje gezien. Of het meneer of mevrouw is, weet ik niet. Ze is helemaal alleen, dus ja, of hij, ik weet het niet. Nou, oké, lieve vrienden, geniet verder. Daar gaat die, hij, zij, het, kan ook nog. Nou, tot later. Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis, zoals jullie zien. Ja, we hebben best en aan het rijden geweest. Ik ben op het dwaal geweest. Ja, ook dat nog. Maar ja, dat was een donzig veertje zat er op mijn teen. Ja, leuk. Nou, blijft mijn vinger even op. Maar het was roetje koud op de vlakte. Dus ik vernikkel. Ik ga zo meteen ook eerst naar boven toe om mij om te kleden. En even wat warmers aan te trekken. Want het is
koud en ik heb blote voeten. Mijn voeten lijken wel ijsklontjes. Ja. Dus ja, ik ga zo naar boven toe en ik ga lekker andere kleren aan doen, dat ik het warmer krijg. En dan zullen we het wel weer beleven en dan kom ik ook wel weer even retour. En dan ga ik de computer aan doen. Rijke die werd uitgeteld in de mand. Die is moe. Ik ben ook nog eventjes hier bij Sandra op de koffie geweest. Heeft ze 2 bakken koffie gehad. En ja, eten moeten we ook nog. Maar ach, ik denk dat ik een broodje neem. Ik heb niet zoveel zin om te koken, rellen. Een broodje met een gebakken ei erop is ook altijd lekker. Ja toch? En dan kan ik dus meer weer op de computer zo meteen doen. Ewen die loopt me wel te zeuren terwijl het eten hier op de grond stond. De hele middag. Ze heeft kunnen eten, maar ze is er niet aan geweest. Dus dat moet ze dan weer op de grond gaan zetten. En waar kan dat? Of is Joost maar geweten? Ik heb hem niet gezien. Dus ja, ja. Ja? Oh. Nou, kom er maar bij dan. Ja. Zeg maar dag allemaal. Dan was ik weer. Nee? Geen zin? Nou, dan niet. Doei. Maar ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van jullie dag. En doe het met een lach. Soms is het fijn nog steeds. Ja, er is zeker. Ja, van die. Beetje. Ja, ik weet niet hoe. Van die wazige bewolking. Maar toch schijnt de zon er dwars doorheen. Ja. Ik zou zeggen, ik ga naar boven toe. En ik ga me omkleden. En ik zeg tot straks maar weer. Doei, doei! Ja, lieve vrienden. Ik was mijn hele koffie vergeten. Ik had koffie gemaakt. Nadat ik mij heb omgekleed. En mijn benen hoor. Ik heb daar wat warmer om gedaan. En mijn voeten zijn nog steeds koud. Ondanks dat ik ook mijn laarsjes en sokken en alles aan heb. Maar ja. Als dat eenmaal koud is, blijft het bij mij meestal koud. En ik kwam beneden. Had koffie gemaakt. Ben die kant op gegaan. En ik ben aan het renderen geweest. Er is nu een filmpje bezig om één geheel te worden. Kom ik eigenlijk mijn koffie was vergeten op te drinken. Dus ja, koude koffie. Ja, ik drink het wel op, want ik ben wel koude koffie. Maar ik heb toch liever ook warme koffie. Dus ik ga zo meteen weer even maken. Ja, jij krijgt ook je eten weer op de grond. Ja, je bent ook een net wakker meisje. Ja, je bent net wakker hè. En Rijker weg nog te slapen. Ja, dus ja. Lekker rustig zo. Ja. Daar geniet ik van. En wat kan wel is, heb ik nog niet gezien. Ik heb hem nog niet gehoord. Dus ja. Ik denk dat hij erg buiten is. Zo op een kletterwezen. Ja, wat weet ik ervan. Hé, ja nou meisje. Ja, kom maar. Eén, twee, ja. Hé meisje. Oh, goedje. Ja. Ja, hè. Mijn meisje toch hè. Oh, je zit vast daar nu. Ja, je zit vast. Je zit vast. Doe maar. Zo, ja. Ook weer klaar. Maar oké, ik ga dus haar eten op de grond zetten. En ik ga Rijka eten geven, want die moet ook eten. En ik zelf moet eten. Lekker een bakje koffie erbij. En dan zien we wel weer. Ik zou zeggen, ik wens jullie vanavond een hele fijne, liefdevolle avond toe. Geniet ervan. En verlaat op de avond uiteraard een welterusten en slaap lekker. En morgen weer gezond uit je bed zien te komen. En we zien elkaar morgen dan weer. Ik zou zeggen, geniet van alles en tot morgen. Doei!